De Caribbean Tree Planting Week is vandaag officieel afgesloten door professor Sionat Naipaal en vrijwilligers. Het project houdt in dat er in 22 Caribische landen zou worden geprobeerd om 1 miljoen bomen te planten. Volgens Naipaal wordt de mangroveboom gezien als een van de belangrijkste bomen om de kustvlakte te beschermen. De keuze om te planten te weg naar zee is om vooral te helpen de erosie tegen te gaan en zelfs een halt toe te roepen, zegt Naipaal. We zien het continu gebeuren. Erosie neemt steeds meer terrein, windterrein. En wij proberen hiermee nu ervoor te zorgen dat erosie minder wordt, stopt en zelfs land bijkomt. En daar speelt mangrove een heel belangrijke rol. En dat proberen we dus hier te planten. Want er is niets hier meer. De mangroven dus zijn weg. Het is een kaal terrein. En daarop heeft dus de golf een groot invloed. Dat willen we dus niet meer hebben. De mangrovenboom dient als een soort shockvanger van de grote golven vanuit de zee tijdens vloed. De boompjes die uit zaden binnen 6 maanden tot plantbare hoogte komen, worden bij eb geplant. Als je alle condities bijzitten, en dan praat ik ook over zoet water, over neerslag, over aankomst van modder enzovoorts, dan groeien ze binnen 2 jaar 3-4 meter hoog. En ze zijn al in staat het golf allemaal te dempen. Dus ze gaan heel snel. Die ervaring hebben we opgedaan bij de eerste brug, dichtbij de bedevaartsoord. Daar hebben we ook in 2018 geplant. Die bomen zijn gegroeid binnen 2 jaar 4-5 meter, sommige wel 6 meter. Maar ze zijn nu een beetje ontworteld. En omdat die heel veel modder op gaan opvangen, zijn de wortels in feite bedekt met modder, met vloeibaar modder, waar ze ook verstikkingsdood zijn aangegaan. Dus ze zijn nu half kapot, driekwart kapot, maar ze doen hun functie nog steeds. Omdat de mangroven die daar nog dood zijn, die zorgen ook voor dat de golven worden gedempt. Dus mangroven in dit geval, leven of dood, helpt de kust. In de periode van de Caribbean Tree Planting Week hebben vrijwilligers Naipaal geholpen om meer dan 500 mangrovenboompjes te planten te weg naar zee.